De Frieske vlogger had een meidje mij stagnatie. Johanna Kommerie, die werkt bij ons, die maakt het wat social media posts voor ons. Maar ze die hier wordt een opvallende constatering over de Frieske vlogger. Stagneert een beetje. Stagneert? Geweldig. Ja, vies makkelijk. Ja, wees. Mooi man. Skit me zo'n groot stoer. Prachtig. Heel hard een keer onder dat apparaat natuurlijk. Ja, dat is begrepen. Je dat bocht om toch? Ja, hier is toch, ja. Had je me afvreden van we hebben met Dwaande. Nou, ik zit nog bij Bart in zijn nieuwe camper. Prachtig. Prachtig. Tadaa. Dat is weer een overleving. Nou, lekker, we hebben een haaieetje erbij en daar gaan we weer. Die man die is ergens voor de lucht vallen en zat er boord in. Geweldig. Vlogs. Dat zijn hele kwarte filmpjes op internet. Je krijgt een analyse, even dienen, even gaan, even op de computer, even zien. En ik denk misschien worden de vlogs wel wat te lang inmiddels. Misschien ben de verhalen wat te lang tridderig en mag ik ze gewoon vol sneller vertellen. Geweldig. Ja, de laatste keer dat is meer dan 4000 views hier, dus dat is toch alweer 2 maanden. Ja, hoe kan dat denk je? Ja, dat is net zoveel interessante dingen met, denk ik. Hey, auto's haast wel. Bier haast wel. Wow. Ja, dat haast net zo gekke vaak op voetbal, daar is misschien ook nog wat te winnen. Ja, jongen, België, Brazilië had ik me net verzinnen. Neymar, zei je dat wat? Ja, die zit net bij België. Die ralt al heel veel heen, die man. Ja, ik heb misschien kerst in Nederland. Nee. Nee? Ik ken Nederland. Zou ik goed het hier kennen, jongen? Dat is zo. Ja, oké. Hoe rol je nog, hè? Geweldig. Misschien maar eens wat meer vrouwelijk schoon erin. Heb je hier een van de zinnige niertje? Ja, dat is wel de planning. Maar de zon laat een beetje van zich af weten. Later op de dag zitten we hier wel goed. Ja. Oh, oké, dus gewoon weer wachten. Ja, gewoon. Ja. Vlogs ben het cool mee, joh. Nee? Nee. Shit, meestal die mijn camera's zouden de straat rennen en als ik zelf film in dan vertellen wat ze aan het waan ben. Dat is gewoon clear. Iedereen is altijd maar de hele tijd wat ontvloggen, joh. Hè? Dat is mainstream, man. Ja, mainstream. Terwijl eerst weer de vloggers met de cowboys van het internet. We worden nu omklampt door het rooien van Greenpeace, dacht ik. Ja toch? Je weet van Greenpeace toch? Ik heb een stagnerende vlog hoor, dus misschien wil je er helemaal niet... Maar ga je er ook op? Ja, maar hij stagneert wel hoor, deze vlog. Maar ja, ik had een vraagje. Oh. Zijn wij een beetje milieubewust? Wij? Nee, jij en jullie. Oh. Ik denk wel. Ken je blauwe diesel? Waar ben je allemaal geweest? Ja, gewoon je eiland, zeg maar. Dus Voordat deze vlog nog meer stagneert, ik hek je nou even af, want nou is praten, hoe surfen en hoe Sri Lanka en zo. Dus ik neem een beetje afstand, want anders dan praat ik nog heen hek nog. Dus we gaan maar wel gauw verder, want hoe stagneert de boel hier heel dag, ben ik bang. Ja, minstens. Ik kreeg een stagnatie alert. Ja? Oké, nee, dan moeten we weer verder. Oh nee, sorry. Ja. Geweldig. Ik zei jij er al van, als het zelfverdienen net een probleem is, dan is het net een probleem natuurlijk. Hè? Misschien moet je maar gewoon ophouden. Stap met vorm? Ja, vind je dat misschien? Ik ben op zich wel aardig wat mensen die er zorgen. Dat is natuurlijk wel mooi, hè? Die mensen die biesten wel wat, misschien wel wat vermaak. Ja. Maar aan de andere kant, maar stek net via dat is toch ook wel een productief van die mensen vregers, hè? Elke keer maakten ze weer een video van die shit. Ze kregen weer een pingeltje op YouTube. Van hé, de Frieske vlogger wat upload. En dan wordt er weer. Ja, dat is ook wel leuk, ja. Het kost ook wel, nou, wat zal het gemiddeld 6 minuten van hun leven of zo? Was dan toch een beetje opeist. Soms wat zien het. Soms wat zien, ik is eigen. Te volle? Wat kan je niet 10 minuten nou helemaal net wel? Nou, ik kan heel volle doen zien. Daarom. En dat is tier, jongen, dat krijgen die mensen nooit weer waarom. Maar maakt de video zo'n kwaad meidje, zoals Arjen de Boer zei? Vlogs. Dat zijn hele kwarte filmpjes op internet. Dat moet je wel kappen. Moet je helemaal ophalen. Vlogs zijn geen video's meer op internet. Vlogs ben gewoon Stopt. stap gewoon live, als de meeste zin komt op straat, dan was het helemaal zo dat ze kunstje doen, zo clowns. Een vlog is iemand zonder camera die op straat wat dan die vertelt. Dat is het naaien. Dat is 2018. Dat is dan wel de wens van de klant, toch? Praat ze nog gewoon erom in Ooskite heen? Toen in Ooskite is vloggen, dat praat ze nog gewoon erom heen?
Nou, we gaan het helemaal werk, joh. Ik stel een episch hier afscheid nemen van al mijn kijkers hier. Ja. En doe praat erheen. Ja, maar ik wil nog vast verder. Ik zal vast de stip op de horizon hangen, vast de gaten. Doe haast op mijn vlag en ik heb weer gewoon even normaal werk doen. Oké, nou, mensen, bij deze, ik stop je met de vlog. Het is nog echt gebeurd. Ik ga alles wat zien wat er te zien valt met de vlog. Dus het is gewoon voorbij. Waar is de muziek uit zo? Jongen, hast du dat ding of zo? Dit past er nog net bij, hoor. Dat weet je misschien, hè? Maar Bart die ziet er altijd de muziek uit. Nou, als het samen dan ga ik gewoon verder met vloggen. Doop. Geweldig. Het is bijna zover, hè? Ja, Kijk. Ja. Dit ziet er ook goed uit inderdaad. Ja. Lekker lunchje erbij. Zeker. Oh, lekker eten, hè? Dankjewel. Mooi.